Het loont nu voor meer Zeeuwen om te gaan tanken in België. En dat is slecht nieuws voor Zeeuwse pomphouders. Je hoopt wel dat ze de lokale tankstationhouder een warm hart toedragen en daar blijven tanken. Maar ja, het wordt wel een beetje heel moeilijk als die verschillen zo groot worden. En verder in het nieuws vandaag. Foundation wil zelf de vermissing van Ploegstra op gaan lossen. En duikers houden vondsten geheim. Goedenavond. De benzineprijzen zijn in Nederland zo'n 6 cent hoger dan vorig jaar. En dat komt door een accijnsverhoging. Een belasting die tijdens de energiecrisis juist was verlaagd, is nu weer gedeeltelijk verhoogd. En dat heeft grote gevolgen voor pomphouders in de grensregio. Dat betekent eigenlijk dat de grensregio steeds minder klanten krijgt. En ik heb nog even gekeken, in België rekenen ze dit jaar op bijna 1,5 miljard meer accijnsinkomsten. Ja, dus daar kun je wel van uitgaan dat wij die missen in Nederland. En hoe dichter bij de grens met België, hoe groter de gevolgen voor de pomphouders. Hoe dichter bij de grens, hoe groter de gevolgen. We kennen voorbeelden van 60-70% minder omzet ten opzichte van de afgelopen jaren. Dat kun je niet volhouden. Dat hoef ik niet uit te leggen. Dus datzelfde geldt voor eigenlijk de hele grensregio bij België. Want België is op dit moment goedkoper dan Luxemburg. Dus het is heel aantrekkelijk om even de grens over te gaan. Als voorbeeld nemen we een tankstation in Zelzaten. Vanuit Zeeuws-Vlaanderen is het gemiddeld zo'n €16 goedkoper om hier te gaan tanken. Wanneer je op Walcheren woont, scheelt het zo'n €8. Voor de inwoners van Schouwen-Duiveland en Tholen levert het geen voordeel op om in België te gaan tanken. Van Eyck is zelf ook consument, dus hij begrijpt de Zeeuwen die in België gaan tanken erg goed. Je hoopt wel dat ze de lokale tankstationhouder een warm hart toedragen en daar blijven tanken. Maar ja, het wordt wel een beetje heel moeilijk als die verschillen zo groot worden. En we gaan naar Zelzaten. Daar staat onze collega Erik Holm. Ja, Erik, die verschil is natuurlijk al van alle dag. Maar merk je die drukte vandaag ook al bij die Belgische tankstations? Ja, het is een hele dag al een drukte van belang. Een lange rij met auto's. Met over het algemeen alleen maar Nederlandse kentekens. En natuurlijk met als één reden het grote verschil met Nederland. Want als ik hier op het bord kijk, dan zie ik 1,42 staan per liter. Nou, dan is het verschil met Nederland al zo'n 45 tot 50 eurocent. Dus de moeite om even om te rijden. Ja, nu zijn die verschillen dus nog groter sinds we vergelijken met vorig jaar. Maar waarom zijn die prijzen eigenlijk gestegen per gisteren? Nou ja, volgens brancheorganisatie Drive heeft dat te maken met verschillende factoren. In eerste instantie wil de overheid het elektrisch rijden stimuleren. En daarnaast, die schatkist, die moet met inkomsten gevuld worden. Dus het verhogen van de belastingen is daar een goed middel voor. Ja, dat is natuurlijk slecht nieuws voor de pomphouders. Wat moet er volgens de brancheorganisatie gaan gebeuren om het tijd te keren? Er zijn verschillende mogelijkheden. De overheid zou in eerste instantie kunnen kiezen om de accijns en de BTW in zowel Nederland, Duitsland als België gelijk te trekken. Zodat je als pomphouder kan concurreren met je buurman. Daarnaast zou men ook bijvoorbeeld het rekeningrijden kunnen introduceren. Waardoor de belasting in zijn geheel afgeschaft zou kunnen worden. Nou, de overheid is nu in ieder geval aan zet. Voor de pomphouders in de grensregio wordt het in ieder geval een spannende tijd. Erik Holm, dankjewel. De Peter R. de Vries Foundation wil zelf vastgelopen vermissingen en misdaden gaan oplossen. Op dit moment zijn er in Nederland volgens de stichting zo'n 1300 cold case zaken. Waaronder de vermissing van Herman Ploegstra uit IJsendijken. De stichting heeft al meerdere keren aandacht gevraagd voor deze zaak. Vorig jaar werd er naar aanleiding van een tip ook gezocht in het natuurgebied de Braakman, waar mogelijk het lichaam van Ploegstra zou liggen. Uiteindelijk leverde de zoekactie niks op. Toch geeft de stichting en ook de familie van Ploegstra nog niet op. Je moeder wordt op leeftijd. Die wil ook weten wat er gebeurd is. Voordat die de ogen sluit. En ik vind het wel heel belangrijk. Ik heb het gevoel dat het erin zit. Met behulp van oud-rechercheurs en forensisch deskundigen wilde Peter R. de Vries Foundation op zoek naar aanwijzingen in vastgelopen moord- en vermissingszaken. Waaronder dus in de zaak van Ploegstra.
Ik kan gelukkig zeggen dat we er nog steeds heel druk mee zijn. En pas als we echt geen aanknopingspunten meer zijn, dan moeten we natuurlijk een heel moeilijk gesprek gaan voeren met zijn broers, waar we hoofdzakelijk mee in contact staan. Maar dit is een zaak waar we echt nog wel heel actief mee bezig zijn. Dus er is nog hoop? Ja, er is altijd hoop. Ja. En de politie waardeert de inzet, maar staat ook sceptisch tegenover de plannen, omdat de verrichtingen van bijvoorbeeld de stichting lopende zaken ook kan verstoren. En Nieuwsuur besteedt vanavond aandacht ook aan deze zaak. Zeeuwse duikers hebben een schat aan informatie over waardevolle, soms eeuwenoude scheepswrakken voor onze kust. Maar ook over in zee neergestorte vliegtuigen uit de Tweede Wereldoorlog. Maar ze delen die informatie niet met de overheid, omdat ze die niet vertrouwen. Risico is dat daardoor belangrijk maritiem erfgoed voorgoed verloren gaat. Ik weet van historische wrakken. Ik denk dat er zeker 5 zijn hier zo in de Zeeuwse wateren die echt uit de 16e, 17e eeuw zijn. Die niet bekend zijn bij de overheid en archeologische dienst. In het zeewater voor de Zeeuwse kust rusten talloze getuigen van dramatische gebeurtenissen van door de eeuwen heen. De belofte van het vinden van eeuwenoude scheepswrakken maakt het voor duikers de moeite waard om urenlang rondjes te varen en te turen naar de onderwaterradar. Onder de Zeeuwse duikers was André Ruysse een veelgehoorde naam. Samen met duikvriend Patrick Sloot stroopte hij de zeebodem af en deed tientallen ontdekkingen. Elk stipje is een wrak. En zandbanken staan in beweging. De ene keer zitten ze erin en dan komen ze weer eruit. En je moet net het goede moment aantreffen dat je ze kan vinden. Ook de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed, RCE, heeft een kaart met wrakken. Maar Sloot betwist de nauwkeurigheid daarvan. Als je daarop gaat kijken, dan liggen de wrakken hier zo onder de Walcherse kust, die er echt liggen. Maar staan ingetekend bij Texel. Dat is echt belachelijk gewoon. Het zomaar delen van de eigen informatie gaat Sloot een stap te ver. Ik duik al 20 jaar. En elk weekend dat ik ging duiken met André stop ik €200 diesel in een bootje. En dan zijn wij ons vrije tijd kwijt om ernaar te zoeken. En dat is hartstikke leuk. Die data die ga je niet eventjes weggeven na 10 jaar zoeken. We kunnen elkaar heel goed aanvullen. Want laten we wel wezen dat de sportduiker natuurlijk vele malen de bodem onderzoekt. Dus de kans dat er iets van waarde wordt gevonden is heel erg groot door de sportduiker. Ook Roel van der Mast speurt graag naar maritiem erfgoed en vindt dat de Rijksdienst zich de vondsten te makkelijk toe-eigent. Maar als je te horen krijgt van ja, je mag er niet meer op duiken, dan is het natuurlijk frustrerend. Als er iets van waarde wordt gevonden en de duiker kan er niet van mee profiteren, dan is het frustrerend. Ja, als er ook geen vindersloon is en je doet al 10 jaar onderzoek naar zo'n houten wrak te zoeken en er staat geen compensatie tegenover, dan gaat de informatie ook niet gedeeld worden. Ja, dat vind ik heel erg jammer om te horen. Want ja, als we niet weten van die vindplaatsen, dan kunnen we ze ook niet beschermen. En kunnen we ze ook niet meenemen bij bijvoorbeeld een vergunningverlening of dat soort dingen. In 2016 werd de erfgoedwet zo aangescherpt dat niets meer mocht worden meegenomen vanuit wrakken. En daar werd vanaf toen stevig op gecontroleerd. Dat gaf duikers het gevoel als schatrovers gezien te worden. Sinds vorig jaar is er iets veranderd. Je mag nog steeds sowieso scannen, filmen en kijken. En daarnaast hebben we dan nu een ontheffingsregeling waarbij dan eventueel wat meer onderzoekshandelingen uitgevoerd kunnen worden. En denk dan bijvoorbeeld aan het nemen van monsters of het meenemen van kleine aantallen of kleine vondsten die bijvoorbeeld dreigen weg te spoelen of die iets kunnen vertellen over de locatie. Ook is er nu wat geld voor onkosten. Zoals bijvoorbeeld het 13 provincieproject dat sportduikers of vrijwilligers een financiële bijdrage kunnen krijgen voor het onderzoek dat ze willen uitvoeren. Op deze manier hoopt de RCE wat dichter naar de wrakduikers toe te kruipen. Of dat voldoende is, zal moeten blijken. Tot die tijd blijven de wrakvondsten van onder andere André Ruysse en Patrick Sloot afgeschermd. Met het risico dat ze uiteindelijk anoniem zullen vergaan. Het afgelopen jaar kwamen 20 mensen in Zeeland om in het verkeer. En dat zijn er meer dan vorig jaar. Gedeputeerde Harry van der Maas is op zoek naar oplossingen om dit aantal naar beneden te brengen. Het verkeersmonument bij het Topshuis op Neeltje Jans herdenkt alle slachtoffers die in het Zeeuwse verkeer zijn gevallen.
Gedeputeerde Harry van der Maas zoekt naar mogelijkheden om het aantal slachtoffers naar beneden te krijgen. We hadden het jaar daarvoor 18 doden te betreuren, nu 20. En je ziet dat het toch meestal een beetje rondom dit getal zit. Tegelijkertijd, het daalt niet en daar zit mijn zorg. Om het aantal slachtoffers te laten dalen zijn volgens Van der Maas de wegbeheerders aan zet, onder wie ook de provincie zelf. En dat betekent onder meer onveilige situaties aanpakken. Je moet investeren in het gedrag, gedragscampagnes, de concentratie, educatie, de jongeren die ook heel vaak met de fiets naar school gaan. En gegevens van verzekeraars zijn ook belangrijk om de veiligheid te vergroten. Waar ik ook grote behoefte aan heb, dat is aan data, de gegevens, bijvoorbeeld van zorgverzekeraars of verzekeraars van auto's. Wat is er nou precies gebeurd? Als er een claim is, mogen wij die data gebruiken, zodat wij daar weer onze winst mee kunnen doen door onze aanpak nog te verbeteren. En dan iets heel anders, want het is altijd leuk om te horen dat je jonger wordt geschat dan je daadwerkelijk bent. Toch keken ze raar op toen restaurateurs van een orgel erachter kwamen dat hij geen 200, maar slechts 100 jaar oud bleek te zijn. Zo klinkt het orgel dat uiteindelijk in de kerk in Nieuwdorp komt te staan. 6 meter hoog en ruim 1200 pijpen. Dus was het restaureren een flinke klus. En het moest zorgvuldig, want het is niet zomaar een orgel. Dit orgel is best bijzonder vanwege zijn uiterlijk. Het is natuurlijk een prachtige orgelkas. Maar die kas bleek na onderzoek een stuk minder oud dan gedacht werd. Het komt niet uit 1822, maar uit 1904. Vond u dat dan jammer? Nou, ik vind dit ook een heel mooie kas, dus... Gelukkig maar. En ook de kerkgemeenschap in Nieuwdorp zal er niet minder blij mee zijn. Op 5 januari wordt het orgel verhuisd en eind deze maand is hij klaar om bespeeld te worden. Het begon nog zonnig, maar in de loop van de dag maakte de zon plaats voor steeds meer bewolking. Sneeuw, zoals in de rest van het land, bleef hier uit, maar dat gaat veranderen. Vanavond en vannacht trekken buien met regen en sneeuw over. En die neerslag blijft morgen ook bij maximaal 4 graden. Zondag wederom kans op sneeuw en blijft het ook koud. En tot zover deze Zee het Nu voor vandaag. Volg ons vooral online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.